vandaag heb ik voor jullie een lipproductenstash. Ik laat jullie niet al mijn lipproducten zien, enkel en alleen mijn lipsticks plus de swatches. Ik was eigenlijk aan het denken om ook de lipglossjes te nemen die echt het pigment hebben van een lipstick, maar dat heb ik niet gedaan. Want bijvoorbeeld die van Chanel heeft echt het pigment van een lipstick. Dan heb ik ook nog een lipstain van NYC, dat is zo'n potlood wat je moet opendraaien. Dat is ook echt super knallend, maar die heb ik er allemaal niet bij genomen, echt alleen mijn lipsticks. Ik heb ze even geteld en het zijn er 16. Het lijken er eigenlijk minder, maar oké, het zijn er 16. Ik heb ze hier allemaal naast me staan, ik ga ze allemaal swatchen, dus het kan best wel een lange video worden. De eerste lipstick die ik jullie ga laten zien is deze van Essence en dit is in de kleur 13 Love Me. En dit is echt een hele mooie roze kleur en die zit ook in mijn everyday bakje. Ik draag hem echt ja, dagelijks en ik zal hem even swatchen. Ik ga beginnen op mijn hand, ik weet niet hoeveel ruimte ik ga nodig hebben. En dit is de kleur en echt een heel erg mooi kleurtje. De volgende is ook van Essence, ik heb ze op merk gezet en dat is deze rode kleur in de kleur 14 Adorable Matte. En dit is echt zo, ja, een knalkleur voor met de feestdagen, maar ook voor in de zomer is ze heel erg mooi. Als je gewoon eens op een warme dag een zin hebt in iets knallends, is deze ook heel erg mooi. De volgende is ook van Essence, een hele mooie nude kleur, dat zegt de naam ook. En dit is in de kleur 11 Nude Love. En ook een super mooie kleur. Deze is ook echt geschikt voor naar school. Want ja, het is een nude kleurtje. Dat is deze. En ja, ook echt prachtig. Ik hou echt van de Essence lipsticks. Dan een Essence lipstick van de gewone lijn. En dat is deze in de kleur 12 Sparkling Miracle. Echt eentje met heel erg veel glittertjes. Deze vind ik meer het pigment hebben van een lipgloss. Maar ik laat hem toch zien omdat het echt wel een lipstick is. En dat is deze kleur. Je ziet dat ik echt veel rozige kleuren heb. Dat ga je ook verder in deze video merken. Dan Bart Smit lipsticks. Allereerst deze. En ik ga denken wat Bart Smit. Ze zijn echt van topkwaliteit. Ze blijven heel goed zitten. En dat is deze. En ik vind ze ook heel fijn qua gebruik. Dan heb ik deze. Ik probeer hier een beetje snel doorheen te gaan. Want echt super lange video's vind ik persoonlijk niet zo leuk om naar te kijken. Deze. Dan een iets fellere. Het gaat echt van licht naar fel bij die lipsticks van Bart Smit. Het staat dus in een koffer. Dat is deze. Besef me net maar goed dat ik op mijn hand ben begonnen met swatches, want die staat nu al volledig vol. En de felste, echt een Barbie roze kleur. Ook heel mooi voor in de zomer. En dat is deze kleur. Wow. Dan twee hele nude kleuren die ik eigenlijk echt niet mooi vind. Ik draag ze ook eigenlijk bijna nooit. En ik had ook laatst reactie gekregen, gebruik deze als concealer. Dat gaat helaas niet, want er zit echt heel veel shimmers in. Dus misschien ook een mens als highlighter kan gebruiken. Ik weet niet of dat heel mooi is. Maar als lipstick zijn ze echt niet mooi, als je net fysiek bent. Deze is dan iets donkerder, maar vind ik persoonlijk ook niet mooi. Deze, dat zie je amper. Dan eentje van Calvin Klein. Die heb ik van de Action in een kortingsbakje. Dat is trouwens deze. En dat is deze kleur. Die lijkt heel veel op MAC Faux. Die komt hierna. Dit is MAC Faux. Dat is de enige high-end lipstick die ik heb. En dat is deze kleur. En ik ben scheef aan het swatchen. Je ziet dat ze heel veel op elkaar lijken. Dus dat is een goede dupe. Essence heeft ook een heel goede dupe van MAC Faux. En dat kan je zien op de blog van Today's Beauty, geloof ik. Zij heeft daar een artikel van geschreven. Dus zou je even kunnen kijken als je dat wil. Dan een lipstick van de Ethos. Ook een heel mooie zachtroze kleur. En dat is deze. Waarom swatch ik ze scheef? Dan een rode kleur. Dat is deze. En ik begin hoe langer scheef te gaan. Dan een duo. Ik wist even niet of ik deze in de video moest laten zien, want er ook een lipgloss bij zit. Maar ja, er zit ook een lipstick in, dus die laat ik ook zien. Het is eentje van de H&M en dat is in de kleur Pink About You. En sorry, mijn mama is aan het stofzuigen. Dat is deze. Heel mooi kleurtje. En dan als laatste Yes Love lipstick van de Esthetica Beurs. Een super slechte lipstick. Ik vind hem echt absoluut niet fijn. En als... Dat is deze.
En dat waren al mijn lipsticks. Ik ben er misschien wat snel doorheen gegaan, maar ik wou ook niet een immens lange video van maken. En nu heb ik hier echt allemaal hele mooie swatches. Als ik zo meteen nog een video ga maken, moet ik erin denken dat ik dat eraf ga wassen. En moest je dit in een video terugzien, dan weet je dat ik dat dus vergeten ben. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden en het leuk vonden om te zien. Dus zeker een thumbs up. Vergeet ook zeker niet te abonneren hier beneden als je het niet gedaan hebt. Sorry, nu begint mijn mama net te stofzuigen. Heel vervelend. Maar oké, de video is toch gedaan. Ik hoop dat jullie het leuk vonden, dus zeker... Ja, niet in de herhaling vallen. En dan zie ik jullie snel weer. Doei!